Joris, Ja. twijfel jij soms? Zo of dat dit echt is? Of dat al dit echt is? Constant. Ja? Ik twijfel zelfs aan u. Ja! Ah! Waarom doet u dat niet? Je doet dat zelf! Waar waren we? Ik ben er niet. Maar dan word ik dus geboren. En ik merk dat ik in een totaal andere reeks zit. In een slechte soap. Met slechte acteurs en lelijke decors. En het voelt ook meer en meer alsof heel deze wereld en iedereen op deze wereld enkel en alleen gemaakt is om mij ontzettend te irriteren. Ik denk dat mijn sterfzijde eraan komt. Wat? Die fuckers hebben besloten dat ik nu moet sterven. Ja, maar we zitten nog niet aan het einde. Ja, Joost, dat is leven en je kunt je eigen dood toch niet regisseren.